Een cd vol met Limburgstalige muziek, waarvoor de inspiratie geheel en al werd opgedaan in Brazilië. Sinds kort ligt die geluidsdrager te koop. De geestelijke vader is pater Tum Pieters. Hij woont al 40 jaar in Tangua, en dat is niet ver van Rio de Janeiro. Toch schrijft hij nog steeds liedjes over zijn geboortestad Maastricht. Zijn neef, Wayne Pieters, zette de nummers op muziek en nam een cd op. Nummer 1 op de cd is Het Gaaslampen Leeg. Rustig gelegen tussen de bruggen, blinkende torens van mijn Maastricht, doen ik weer denken, boos in die jaren. Ik zat op het stukje in het Gaaslampenlicht, een groenachtig leegske verlegde mijn struisje, blond door de route van het huis op het heugstje. Ik zat op het stukje, telde mijn heuvel, voel van mijn heuvel, mijn schaar in mijn breukje. Het gaaslampen leeg, leeg me met heimwee voor mijn Maastricht. Het gaaslampen leeg, leeg me met heimwee voor mijn Maastricht. En de monnikenspel, de boer of geen even, die waar gezondheid, ze hadden een vlooi. Streude confetti en danste de polka, eten en drinken, dat moest niemand scheu. Gingen weer zwemmen, abelen toeken, smikken en tuiken, wij koken elke. Jojo deed rijden, gongen weer rappen, over het huisje, langs het welke. Gaaslampen leeg, leeg me met heimwee voor mijn Maastricht. Gaaslampen leeg, het gaaslampen leeg, leeg me met heimwee voor mijn Maastricht. Monica! Gezongen, bukske gesprongen, henken en springen, wat een plezier. Spulende kinderen, wees uit het niet geer, klepper de kleppers, gewend wie drijfveer. Trenken van smeermos, flidders in deusje, die drukken mijn neusje tegen de route. Bommelen plukken, moerberen zeuken, de tijd van vakantie, vertrokken naar boete. Gaaslampen leeg, het gaaslampen leeg, leeg me met heimwee voor mijn Maastricht. Het gaaslampen leeg, het gaaslampen leeg, leeg me met heimwee voor mijn Maastricht. Gaaslampen leeg, gaaslampen leeg, leeg me met heimwee voor mijn Maastricht. Het Gaaslampen Leeg van de cd Het Menneke van de Maan. En het is het enige nummer op de cd waarvan de muziek geschreven is door de Braziliaanse Dzica Bergami. De rest van de muziek komt van de hand van Maastrichtenaar Wayne Pieters. De teksten schreef zijn heeroom pater Tum Pieters in Brazilië. Het gaat allemaal over Limburg en vooral over Maastricht. Zelfs na 40 jaar verblijf in Brazilië. Wayne Pieters over zijn heeroom Tum. De goede mens zit bijna 40 jaar in Brazilië, dus het wordt verondersteld dat er ook wel muzikaal iets met Brazilië te doen heeft, maar althans wel een samba, maar dat moet het dat. Maar die teksten op de cd zijn dus duidelijk wat met zijn jeugd te maken heeft, met zijn verleden, nostalgie die er schijnbaar steeds weer met terugneemt naar Brazilië en dan goed werk. Wie kent Emestijn hoe zo aan Maastricht en aan Limburg gehecht is al zo lang in Brazilië zitten dan? Ja, die vraag heb ik me ook niks gesteld. Maar het gekke is gewoon, als er hij is in Maastricht, enkele maanden, dan is de mens weer blij dat er weer terug is in Brazilië. Hè?
als het Brazilië is, dan heet er weer toch dat heimweegevoel, dat saudade noemen ze dat in Brazilië. Voor naar Maastricht toe, in ieder geval. Als je zich dan niet uiten, dan denk ik dat met het schrijven van teksten of gedichten. Of heel veel contact houden met de lui. Maar voor wat eigenlijk, ik zou zeggen, als ze zoveel bij Maastricht huis zou ze in Maastricht moeten blijven. Maar nee, als hij is het nog een paar maanden bekeken en dan heeft er toch wel weer die kriebels voor terug te gaan naar Brazilië, wat denk ik toch wel zo'n plaats is waar toe zuurt, ja. Het beeld wat er eigenlijk van Maastricht geeft in die teksten is ook een beeld wat eigenlijk niet meer een overeenkomst met de werkelijkheid is. Hè? Dus echt een nostalgisch beeld. Ja, dus zie je zeker nostalgisch. In die vorm, de teksten. Ja. Wie ik dus zijn tot aan Maastricht vroeger, wie hebben het gekend heet, dan het Gaaslampen leeg, Maastricht met zijn Schoenpark, wie het kanaal nog door de stad leep. De kinderjaren, wie hebben ze metgemaakt, dat beeld, dat leven we nog eigenlijk met. Het is een soort droom, die is niet weggegaan, dat zei je altijd overal zal metnemen, maar de werkelijkheid is natuurlijk heel anders. De realiteit op het ogenblik in Maastricht is niet allemaal zo schoon wie het in die leedjes afgeschilderd wordt, maar ik vind het net daarom heel uniek eigenlijk tot hem zich dan met bezigheden nog. Ik luister zelf geen naar de liedjes, omdat het als mijn ogen tooi dan kan ik ook even terug natuurlijk zo. En, zou Maastricht nog eigenlijk zo moeten zien op het ogenblik, dan zou het een stuk beter zien, denk ik. Ja. Het is een beetje een illusie ook, hè. Die de eigen muziek doet, maakt zelf ook muziek, maar dus zingen ze eigenlijk altijd Engels, hè. Country muziek. Ja. Dat is ook heel duidelijk waarneembaar, hè, op de cd. Het zijn dan wel teksten door de non geschreven in Brazilië, teksten over Maastricht. Ik merk er heel veel country invloeden ook in. Ja, niet alleen teksten over Maastricht, ook toch Limburg, wat toch niet Limburg in het algemeen, maar dat is toch... Maar de muziek is inderdaad heel country. De muziek is mijn eigen muziek, dus hij heeft mij gevraagd voor muziek te maken op de liedjes. Nou, ik heb dat gewoon eens geprobeerd en ik maak gewoon mijn eigen muziek, het is gewoon countrymuziek eigenlijk die ik... Is er dat tevreden over de muziek, dat soort muziek bij zijn teksten? Sommige nummers wel, als je wel enkele nummers bij boeren denkt van tot het gaat de progressief is of gaat aanstellerij, dat hoeft nu ook wel niet, maar wie die bepaalde nummers, wie walsen ik vind persoonlijk dat de muziek goed past bij de tekst en daar zoek ik ook naar. Kijk, ik heb de teksten en ik zoek een melodie die ook wel overeenkomt met de teksten. Er is één nummer dat heb zich niet zelf de muziek van gemaakt. Er is wel de tekst gemaakt door de nonk, maar dus de muziek voor gemaakt door een Braziliaan. Door een Braziliaanse vrouw, ja. Dat is Zica Bergami heet die vrouw. En dat is het Gaaslampen leeg. En in het Braziliaans heet het nummer Lampion de Gás. En dat is dus vertaald in Maastricht, het Gaaslampen leeg. Ja, is het een bestond Braziliaans nummer, wordt het? Dat was het eerste nummer waar met aankwam. Dat was dus dat melodieke, het was een bestand nummer. Er was nog die toestemming van die vrouw die dat dan leuk vond. Die gaaslampen die kennen ze in Brazilië ook, of kenden ze? Die zullen ze ook gekend hebben in Brazilië, misschien in een andere vorm zijn, maar ik veronderstel van wel, ja. Ik geloof dat is ook de buurt van São Paulo, Kump, het nummer zelf. Ja. We hebben dus de muziek gemaakt, de teksten die komen uit Brazilië, weliswaar van een verstokte Limburger of Maastrichtenaar. Je kunt zichzelf ook verplaatsen in toch die wereld, hè, die Braziliaanse wereld. Je kunt er zelf ook regelmatig. Ik kom daar regelmatig, binnenkort ben ik weer weg. Ik ben ondertussen toch 4 keer geweest. Ik ben zelf wel bezig ook met projecten in die vorm. Door veel te reizen ontmoet ze veel lui. Dus er is veel problemen. Dus het is allemaal de wels van alles doen. Dat kind ze niks doen omdat ze gebonden is aan financiële middelen. En wie dus op het ogenblik dus erg bezig met het project voor die Chavante-Indianen in de Mato Grosso in Centraal Brazilië. En ik hoop dat ik daar op een of andere manier
financieel gaat voor kunnen loskrijgen. Vertel ons gedurven, wat is dat voor een project? Hoe bist je in aanraking gekomen met Indianen in Centraal-Brazilië? Dat liep me op zich al tamelijk bijzonder, hè? Want de kunt niet zo gauw in zo'n reservaat terecht. Nee, ik ben met die lui in contact gekomen in Rio de Janeiro. Die lui waren op zoek naar Roberto en Maria Carla, dat zien dan christelijke namen. Die lui hebben gewoon niet goed genodigd of nou, ik zou een keer als ik er langskomen nog in verband met het project. Ik denk als ik dat project niet aangekaart had kon helpen, dat het geweten niet. Wat wordt dat voor project? Wat ze dus blijkbaar nodig hadden? Nou, dat was dus een project over eerste plaats een ziekentransport. De situatie ligt dus dat die lui in noordelijke Mato Grosso, dat de plaats Barra de Garças en Buzi zitten, het reservaat, dat ligt 150 kilometer in het woud, in de bossen. Op het ogenblik hebben de lui heel veel problemen met, vooral met houthakkers die daar dus een reservaat binnenkomen. Boer ook geregeld doe je vallen met. Maar wie vroegen ze dus duidelijk een transport voor ziekenvervoer, omdat heel veel kinderen ziek werden, oude lui, die dus door ziektes van de blanken, ook kinderen die sterven erdoor en dan is het vervoer naar de stad. Dat is geen gewone ambulances weer om kunnen nummer gaan, hè? Nee, dat is toch niet te vinden. En vooral voor die lui, ze leven geïsoleerd, dus hun eigen middelen tegen die ziektes helpen. En in een eenvoudige griep of is al voor kinderen of oude lui dodelijk. Ze hebben een soort jeep of zo gaat nodig. Een soort jeep, ja, zo'n soort pick-up truck, wat ze ook tevens nog in een dorp kunnen gebruiken voor de bossen in te gaan en houtactiviteiten. Maar vooral voor het ziekentransport. En dat is boeg, dus voor iets proberen los te krijgen, maar dat heel moeilijk is. Het is erg moeilijk om het geregeld te krijgen vanuit Nederland voor die Indianen. Ja, dat is het probleem. Ik heb eigenlijk geprobeerd met verschillende instanties, mensen nood worden de wel bekende. En die heb ik dan ook bericht van gekregen dat ze daar niks aan kost doen, omdat wie ik het allemaal voorstel tamelijk sumier was, wat ik zelf niet vind. Maar tot er ook gewoon ze problemen hadden gehad met Indianen, ook met geldoverdrachten en dergelijke. En dat van hoe het niet te regelen was. Of er moest iemand zien in Brazilië zelf die het project begeleid. Ik heb er nog een voorgesteld, nou is wel best dat het project kon beleiden natuurlijk bij die lui in de buurt. Maar dat, ja, ik zit met het probleem, ik heb geen papier op zak. En dat veroorzaakt eigenlijk de stopping eigenlijk. Hè. Dat is jammer. Ja. Dan wil ze toch weer terug gaan. Kijken toch of ze weer gaat kunnen zonen voor die Indianen. Ik ga terug, ik ga zeker terug. Ik ben nogal aan het doorzetten, dus ze krijgen me toch niet zo snel. Maar ik moet werken vanuit Brazilië en daar ben ik nu dus achter gekomen. Dus ik ga naar Brasilia, de hoofdstad, en probeer contact op te nemen met de Nederlandse ambassade, door die kleinschalige projecten hebben. Die hebben ook geschreven van goed en daar ben ik dan hopelijk welkom. En tot ik van daaruit met de lui zelf kan werken en gaat kunnen doen. Nou, tot slot stel ik voor, Drijver nu nog een nummer van de CD. Dus ik heb ze opgenomen op teksten van die heeroom Tim Pieters. Welk nummer zou ze zelf willen horen? Daar moet ik even goed nadenken. Dan moet ik een nummer wat toch een beetje niet meteen met Maastricht te maken heeft. Nee, meteen met Limburg te maken heeft. Maar laten we zeggen, op mijn eiland. Dat liep me wel een tekst die ook voor hem erg van toepassing is. En dat wordt dan zometeen de laatste muziek in deze aflevering van Mondial. Deze week gemaakt door Chris Nemet, Annie Moran, Frank Ruber en de techniek was van Angelo Bombrini. Volgende week zondag om 5 uur is er natuurlijk weer een nieuwe aflevering van Mondial. Tot dan. Door zijn eiland boer ik van drum, staat er vol met palmen en met boom. En onder zee aan het strand zo blij, waar wil ik wonen mijn leven lang. Daar is een eiland boer ik op leef, daar wenst ik geen politie, geen idee. Alleen mijn hut, dat is mijn eigen hoes. En wat ik weet, dat deed ik voor de voet. Op mijn eiland, daar woon ik ganz alleen. Op mijn eiland,
mijn eiland, daar woon ik ganz alleen. Op mijn eiland, zonder zorgen.